De burgemeesters Karel van Soest van Boxmeer en Hans Gillissen van Venray gaven zaterdag samen het goede voorbeeld door een grensoverschrijdende opening te verrichten voor Scheid aan de grens. Ze speelden samen onder andere het Limburgs volkslied. Het tweejaarlijks festival werd afgelopen weekend georganiseerd op 4 bijzondere plekken aan de provinciegrens, namelijk in Geisteren, Holthees, Overloon en op het Sint-Anna-terrein in Venray. Scheid aan de grens, de naam zegt het natuurlijk. Het schuurt tussen die twee provincies en wij proberen met dit festival juist een verbinding te leggen tussen de twee kanten van de grens. Dit is de tweede keer dat we het doen. We zijn met een clubje van 7 mensen die dit centraal aansturen en op die 4 plekken zitten ook weer overal organisaties. Dus we zijn al 5 jaar bezig en dat is de tweede editie, dus er zit veel tijd en werk in. Een van de deelnemende clubs was de kunstenaarsgroep KIK. Nou, dat is eigenlijk 3 jaar geleden een beetje ontstaan, toen de eerste keer Scheid aan de grens was. Toen hebben we een paar mensen die met name aan de Academie in Arendonk studeerden, zeg maar. Allerlei disciplines, die hebben elkaar gevonden. En die hebben toen voor het eerst meegedaan aan de eerste Scheid aan de grens. En dat was ook op dit terrein. En dat is ons heel goed bevallen. En een hele leuke samenwerking gehad. En daar is een groepje aan overgebleven die nu dus weer hier aan de tweede Scheid aan de grens meedoet. En tussendoor hebben wij het vorig jaar, omdat we het jammer vonden dat er niet weer een tentoonstelling was, hebben wij het vorig jaar zelf in de kapel hier op Sint-Anna een eigen tentoonstelling gedaan. Via de interactieve kaarten of via het eindscherm zijn 2 extra video's te zien over Harry van den Borg en Jet van Enkevoort. Zij vertellen daarin meer over hun expositie op het Sint-Anna-terrein. Een andere locatie was Hoeve de Knol in Holthees. Peter van Dijk was een van de locatieorganisatoren in het Brabantse dorpje en legt het verschil tussen deze en de Venraysche locatie uit. Het feit dat het waarschijnlijk meer voor jongeren aantrekkelijk is om naar Venray te gaan, zeker het avondprogramma. De locatie verschilt heel erg. Het oude Sint-Anna-terrein, om het zo maar even te noemen, is natuurlijk een fantastische locatie dat we dat kunnen gebruiken, zowel binnen als buiten. Dus mensen die daar geweest zijn en die daarna hier naartoe komen, die zijn ook zwaar onder de indruk dat in de operatiekamer de singer-songwriters zitten. En dat je dat nog kunt zien, dat de operatiekamer of de directiekamer of de kapel geweest is. Dat is natuurlijk wel heel apart, dus de locatie alleen al is fantastisch. Het is groter van opzet, het terrein is groter. Veel meer acts dan Holthees. Holthees is toch wat beperkt, omdat we wel genoeg ruimte hebben. Maar toch vinden, ja goed, Venray heeft gewoon meer mogelijkheden. En dat is prima, dat is een mooi evenwicht. Geist is nog iets kleiner en Overloon zit daar een beetje tussenin. Ondanks dat elke plek een eigen festival had, werd er toch flink samengewerkt met elkaar. Alles gaat onder de paraplu van Scheid aan de grens, dus met Geisteren, Overloon, Venray en Holthees. En Holthees is dit jaar voor het eerst, heeft ook een heel duidelijk Boxmeers stempel. Dat was in het verleden wat minder. Er waren wel een aantal deelnemers uit het Brabantse, maar niet uit Boxmeer. En toen belde Wilbert Jeuken, een van de initiatiefnemers van Scheid aan de grens, die heeft mij eens een keer gebeld. Ik zeg, goh, kun je niet vanuit Boxmeer artiesten gaan zoeken? En vrijwilligers, met name, want er zijn natuurlijk ook enorm veel vrijwilligers actief. Uit het Boxmeerse. En omdat ik uit Boxmeer kom en daar ook veel in het culturele leven doe en gedaan heb, ja, kende ik natuurlijk veel mensen, dus dat was op zich allemaal niet zo moeilijk. Dus het heeft een fors Boxmeerse injectie gekregen dit jaar. Dat is wel anders. Jan Fleurkes ziet graag over 2 jaar een 3e editie van dit evenement komen. Ja, graag natuurlijk. We zijn erg verrast weer door het enthousiasme van niet alleen het publiek, maar ook die 1000 mensen die meedoen. En die 1000 mensen vinden het geweldig om aan dit project mee te werken. En dat maakt het natuurlijk ook wel uniek ten opzichte van heel veel andere evenementen of festivals. En mede door het mooie weer en de redelijk korte afstanden werd de grens in dit weekend vaak overschreden.
Sorry.